Nou ja, zijn manier van presenteren is bijzonder. Dat is altijd een beetje gevaarlijk in de Achterhoek als iets een beetje bijzonder wordt genoemd. Wat is een bijzonder? Je had het over de combinatie muziek en dichten. Heb je iets bij je om te bespreken? Vandaag ben ik heel erg puur. Je bent... Anders konden we dat doen. Oh ja. Ik heb vanmorgen tussen 10 en 11, dan heeft u vermoeden al een hele lange monoloog gehouden. Dus ik zou jullie graag een beetje willen betrekken. Dus ik ga niet vertellen waar het voor mij over gaat. Dan voel je vrij om te roepen waar het voor jou over gaat. Vrijdenker. Er was eens een gedachte die niet beschreven wilde worden. Zijn vader, de wens, dichtte hem van alles toe en verwachtte van veel van zijn boreling, waarin in werkelijkheid geen groot denker verloren ging. De gedachte was eenvoudig, nagenoeg eenduidig ook. Geen verborgen lagen, geen verdiepingsvragen. Er was er niet één die graag onder de oppervlakte dook. Waarom vuile handen maken? Waarom een gordijn van rook? Dacht de gedachte. Waarom werken en broeten als ik ook ongeweten kan voortbestaan op vrije voeten? Wie roept? Nog een keer. Het is altijd lastig, hè? Als je het eerste hoort, dan meteen vrijheid. Wellicht lukt het bij een tweede keer. En zo niet, dan... Zinsontleding. De ontleding van de zin is onzinnig. Want de zin staat niet toe, vertrouwt jou haar huid niet toe. Dat jij haar uitkleedt. De zin zou er maar verlegen bij staan, zo ontbloot met haar handen voor de schaamstreep. En dat jij dan als meester spreekt. Zeg op, van wie of wat ben jij de zin? Welk verhaal, met al dan niet verborgen moraal, heb jij verzonnen? Vertel mij het begin en ook het einde. Maar ik heb geen lust aan alles daartussenin. Vermoei mij niet met je vermoedens, je verlangens, je vermogens en je opgedroogd geloof. Je gebrekkige hoop op liefde en je onverdraaglijke geduld. Dat alles heb ik gehoord al vele malen. Op jou hoopte ik iets anders te verhalen. Namelijk mijn schuld. Heel mooi. Ik ben hier inderdaad een beetje als dorpsdichter van Almen. Dit gedicht is ontstaan aan de Berkel, die vanuit Almen naar Zutphen stroomt en hier in de IJssel uitmondt. Vreemde vogel. Opgedreven drijvend, voortgestuwd op snelstromend water. Als op valse hoop bezorgd door als postduiven vermomde tortelaars met hun beloften over later. Als een verwarde witte reiger in de winter, die op grijze dagen een gouden gans ten paringsdans wil vragen. Voorbij de kromming klinkt een zwanenzang. Wist u überhaupt niet dat zwanen zo zingen zouden? Eerder het gekrijs van kokmeeuwen die hun opgekropte woede delen als voer om op te kauwen. Of is het dat in een zwanenhals mijn stem zo vals gezuiverd wordt? Of op zijn minst dat uit mijn stinkende strot de woorden worden tegengehouden, die als koekoekseieren liggen in nesten die ze niet voor deze vreemde vogel bouwden. Ja, mooi.